Ik zeg altijd, de wachtzaal van de psychiater zit vol en de kerken lopen leeg. Hè. Vanuit mijn perspectief ben ik ervan overtuigd dat de momenten hier een stuk een zicht geven op je persoonlijk leven en ook over het omgaan met moeilijke dingen in de wereld. Veer Dussauchois is al 30 jaar actief in de parochie Onze Lieve Vrouw Herend. Als vrijwilligster verzorgt ze uitvaarten en gaat ze onder meer de eucharistieviering voor. God, wij zijn hier samen omdat we ons geroepen voelen om de weg van Jezus te volgen. Jezus komt ons tegemoet in de verhalen van het evangelie. Haar taken verschillen niet zo heel veel van die van een diaken. Een diaken is geen priester die brood en wijn mag wijden. De diaken is gewijd om in de mis het evangelie te lezen en te preken. In de catechese het geloof uit te leggen en te dopen. Dussauchois wil graag de opleiding tot diaken volgen, maar mag dat niet. Ik zou absoluut graag de opleiding willen volgen, omdat ik geloof dat dat een deel van de toekomst is. Want er zijn steeds minder priesters. En naast het feit dat het niet alleen over het tekort gaat, vind ik het ook ontzettend belangrijk dat mensen, leken, die gewoon een gewoon leven leiden zoals u en ik, ook hier deel kunnen uitmaken en een stuk kunnen voorgaan in vieringen waar mensen behoefte aan hebben. Maar u mag het niet, de opleiding volgen? Ik mag het niet, nee. Enkel en alleen omdat ik toevallig 2 X-chromosomen heb. Ik ben vrouw en daar stopt het. Ik heb mij ingeschreven, digitaal. Ik heb onmiddellijk telefoon gekregen de dag erna. En toen men hoorde aan telefoon dat ik een vrouw was, is het gesprek beëindigd. En daarom stapt Veer naar de rechtbank, want dit is discriminatie, zegt ze. Ik heb nu een rechtszaak aangespannen voor de rechtbank van eerste aanleg in Mechelen. En die rechtszaak komt voor op 14 mei. En mijn vraag is om toegelaten te worden tot een opleiding. Ik vraag geen wijding. Ik vraag om toegelaten te worden tot een opleiding. Er is niemand die bij het begin van een opleiding moet tekenen dat hij of zij dat ook effectief gaat uitvoeren. Hè. In Brugge woont Luc Neels. Diaken op rust, maar nog actief. Hebt u het graag gedaan? Ja, nog altijd, ja. Want ik ben nu gepensioneerd, maar ik heb dus in de parochie en overal laten weten, ik ben reservewiel, als je me nodig hebt. Daar staat een foto van die vrouw, zag ik. Hier, hè. Hier deze. En zij was ook heel actief in de parochie. Dat kon niet in dezelfde parochie, maar zij is dus opgevangen, zoals ik zei, bij de Jezuïten. En daar deed zij ja, een beetje allemaal hetzelfde wat ik deed. Zeer geëngageerd geweest. Zo. En ja, goed, s'avonds als ik hier zit, zeg ik dan, dit is meisje, het is dit of dat. Zoals ik vandaag zei, ik zeg, meisje, we gaan over u spreken, hè? Over uw diaconesse werk. Als ongewijde diaconesse. Luc volgde zijn opleiding tot diaken in de jaren 70. Hij deed dat, zoals dat toen hoorde, samen met zijn vrouw, die enkele jaren geleden is overleden. Man en vrouw waren daarin telkens samen. En ik vond dat eigenlijk een zeer goede zaak, want dat geeft een zeer grote impact in het gezin. Hè? Samen bidden, 's middags, morgens, 's avonds en vlak voordat de nacht ingaat. Dus dat heeft allemaal serieus zijn gevolgen als de vrouw daar niet achter staat. Maar diaken werd zijn vrouw natuurlijk niet. Dat ze als vrouw van nooit een evenwaardige positie in de kerk heeft mogen invullen, is altijd blijven knagen. Daar heeft zij onder geleden en het nooit weggestoken ook. En gezegd dat ze het niet serieus vond. Hè? Maar ja, goed. Maar ze rebelleerde nooit. Hè? Zij steunde mij daarin de hele tijd. Ja, je zou kunnen zeggen, ja. Samen volgt geheel de opleiding. En nadien, en dat was een beetje ook de frustratie van mijn vrouw, of de pijn van mijn vrouw. Nadien, ja, is de vrouw maar een beetje bij de sakosje zitten in de kerk. Zo, hè? Luc is ervan overtuigd dat er voor vrouwen in de kerk verandering zit aan te komen. Veer Dussauchois hoopt hetzelfde, maar het moet sneller gaan.
De kerk is deel van de samenleving. Als je geen deel wil zijn van de samenleving, ben je irrelevant. Hè? Maar als je deel bent van de samenleving, ben je ook deel van de samenleving anno 2024. En daar gelden nu toch wel voor iedereen of quasi iedereen het idee dat er gelijkheid is, of gelijkwaardigheid, we zijn anders, godzijdank, maar gelijkwaardigheid is tussen mannen en vrouwen. Enkel en alleen in de kerk niet.